Nou, daar gaat hij dan de eerste anderhalve meter in 5 maanden tijd. Ja, inderdaad. Ja. Stoffenhandelaar Mark Blom kon de afgelopen maanden online nog wel wat verkopen, maar is toch blij dat hij weer terug is. Financieel viel het enigszins mee. Alleen ja, je mist wel het contact van de markt, hè, waar een markt sterker is, waar mensen elkaar ontmoeten en waar het gebeurt. Financieel ging het bij hem dus wel redelijk, maar dat geldt niet voor iedereen. Pas later dit jaar zal duidelijk worden hoeveel handelaren het niet gered hebben. Landelijk weet ik het niet. Hier in Leiden zijn er wel een paar collega's die zijn er al mee gestopt. En het heeft nog een nasleep, dus nu gaan de klappen vallen van wie het vol kan houden en wie niet. Bent u blij dat hij weer open is? Ja, ik ben een van de eerste die deze kant op gaat, omdat ik het vreselijk heb gemist. Stoffen kopen en hij is een beetje mijn vaste leverancier op de markt. En ik heb het vreselijk gemist. Hoe voelt het nu voor jou, deze eerste dag? Ja, bevrijdend. Het is heerlijk om er weer te zijn. Ik heb wat klanten alweer gesproken. En het is aan de ene kant alsof je niet weg geweest bent. En aan de andere kant is het gewoon heel lekker om weer gewoon je werk te kunnen doen. Zonnetje verschijnt. Ja, het kan niet beter, hè.